Akkoorden. Hm? Akkoorden. Wat is dat? Je had geslapen. Wat ben ik? Wat is dit? Boot. Boot? Niet? Schip. Dit is ja. Ik zit inderdaad echt op een boord. Oké. Oké. Ik zag hier dus ook al in een kent. Hartstikke leuk dat Jos naar een aflevering van de Friese Vlogger. Ik ben dus even dumpt op de expositie van het Fries Museum bij Vikingen. Nou, dat is best eens keer. Geweldig. Nou, ik ben maar even op een fiets gestapt, want ik moet even waarom naar daar, want ik ben nog hier. En ik moet dus naar daar. Wat een kabaal, en wat wil hier nog eigenlijk leeg hier? Oh, dat is hier, dat is het bassin. Het bassin. Het is winter, hè? Dus normaal als het winter gaan ze je fontein hier. Maar dat wordt nog uitzetten, denk ik. Dit is waar je blij had. En die drafhek. Ja. Mooi putje, hoor. Heel mooi putje. Maar ben je er maar nog leeg dan? Nou, de riesje zit en gaat het tegen. Ja, dat kan ik wel. Dat is net niks zelf op. Maar hij wordt toch wel een rondtrekker hoor. Ja, oh, hij had een trekker hoor, ja. Maar ik heb veel lezers van net. Nee, dat kind op school. Dat is een aanbod, krijg je niet elke dag, hè? Nee, dit met de aanbod. Ja, hier in Florida is wereldbekend. Ik kreeg sponsoring, maar ik kreeg onderbenen om mij te helpen om dit sportskip te maken. Ja, verschil maar de wijze. Stel je voor is daar leeg. Wat kunnen we dan hier in de wand? Dan is het gewoon een loze ruimte. Ja. Een droeve loze ruimte. Ja. Maar wat? Ja, hij heeft niet eens komen, kan je rijden. Dat is niet eens wel om het skateboard te doen. Ja, wat er nog een beetje wetter in zit, dan geven we de reden zijn, dat is wel een oorlog. En dat ding je van u zo'n drukje hebt, hè? Nee, tuurlijk niet. Oké. Dat is nog zo'n gewoon een bol. Nee, hè? Nee, ik ben net een rampklapper, hè? Er is je hoort al een van u zo'n drukgang. Is dat zo? Ik zal geen naam nemen, maar... Nou ja, hoe leven we? Ja, anders geen overal hoor. Op naar de volgende. Ja. Welke is dat? Dat is die daar, denk ik. Geweldig. Zo pompen ze de put dus leeg. Gaan ze juist trouwens de hele put vol pompt met die vieze rotzooi. Nou pompen ze de put wel leeg. Zo? Te praten. Ik denk ik al, wij keer het heen is, hoor. Het kan er net samen verdwijnen in het riool natuurlijk. Goed net. Ah, goeie. Hey, goeiedag even. Wie nou? Ja, best. Mooi. Outbreaks. Amigos. Zijn ze nou de hele tijd amigo, omdat ze in Peru Amigo, best? ja, ik ben dat niet één wetje. Amigos. Amigo? Amigo. Amigo. Nou, amigos. Vond je het leuk filmpje dan toe omheen? Een scherp bij het trouwens. Vond je het leuk filmpje dan toe omheen? Vond je het meer zien? Abonneer dan op de Friese Vlogger. Doei. Geweldig.